Heer, u verheerlijken wij, want gij alleen zijt de Heilige en uit medelijden met ons heb je uw Zoon Jezus Christus in de wereld gezonden, die de oorsprong en voltooier is van alle heiligheid. En die de Heilige Geest als helper heeft uitgestort over de geboorte van de kerk. Deze is de stem die de geheimen der heiligheid onderricht, de zachte bries die kracht en mildheid aanwakkert, het vuur dat het hart van de gelovigen van liefde doet branden, en het goddelijk zaad dat overvloedige vruchten voortbrengt van genade. Daarom, Heer, verheerlijken we u, omdat gij de gave van die geest hebt geschonken aan Jezus zelf. En we vereren u hier in de gedaante van de kleine Jezus van Praag, van wie wij uw dienaren dit beeld zullen gaan vereren in de Filipijnen. Wij vragen u, laat allen die Christus navolgen en het voorbeeld van de kleine Jezus van Praag te harte nemen, komen tot de volmaakte man en tot de gehele omvang van de volheid van Christus. God, bron van alle genade en heiligheid, zie op naar uw dienaren die dit beeld van de kleine Jezus van Praag hebben opgesteld en laat ons de voorspraak ondervinden van hem die de volgeling en de mede-erfgenaam van Christus is geworden en nu een stralende getuige is van een evangelisch leven en een bijzondere voorspreker bij u. God, die de roem en de vreugde van de apostelen en van de heiligen zijt, die u op een tussenkomst genadig bijstaat, op een voorspraak beschermen u tegen alle gevaren en help u naar het voorbeeld bedacht te zijn op de eer van God en het geluk van de medemens, zo mogen u met alle heiligen eens de vreugde bezitten van het vaderland waarin God en mensen en engelen eeuwige vrede genieten. Tot vreugde van heel de kerk en zegen u de almachtige God, naam de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Amen.